President Chandrika Prasad Santokhi heeft in het afgelopen weekend een werkbezoek gebracht aan het district Nikeri. Het staatshoofd ging daarbij langs enkele bedrijven, maar heeft ook de vijfde foodbasket geopend, de Paradise, en een zesde in Wageningen. De foodbasket heeft als doel om de samenleving te voorzien van betaalbare levensmiddelen. De nadruk ligt hier op Surinaamse producten. De foodbasket van Nikeri is geopend op het erf van Salikan Marto Di Cromo, lid van het visserscollectief. De ondernemer die bekend staat om zijn zoutenvis, kan via de foodbasket zijn producten aan de man brengen. Bij de opening van de foodbasket in Wageningen hebben bewoners de president ondersteuning gevraagd voor het opzetten van een bakkerij en een markt. De president laat weten dat de gemeenschap zijn volledige ondersteuning daarbij zal krijgen. Het staatshoofd is ook op een oriëntatiebezoek geweest bij Narwin NV. Daar heeft hij de vorderingen die het rijstbedrijf maakt met de productie van parboiled rijst kunnen meemaken. Deze rijstsoort zal binnenkort volop in de handel zijn. Parboiled rijst is een unieke rijstsoort, gedrenkt in kaf en daarna voorgestoomd. Het eindresultaat is de productie van rijst met een andersoortige textuur, dat ook nog gezonder is dan de gangbare rijst. De president is ingenomen met de innovatieve methode en onderzoek naar nieuwe manieren voor productie. Dergelijke initiatieven zullen door de regering volledig ondersteund en aangemoedigd worden. Samen met minister Parmanan Suldin van LVV heeft het staatshoofd landbouwgebieden in Nikeri bezocht. In de afgelopen tijd zijn er daar gronden die jarenlang kaal stonden, klaargestoomd voor inzaai. Door het bezanden van wegen worden enkele duizenden hectare aan landbouwarealen begaanbaar en bruikbaar gemaakt. De verwachting is dat dit jaar de inzaai zal verdubbelen in vergelijking met het vorig jaar. De verwachting is een gigantische spin-off met voordelen voor zowel producenten als consumenten. De regering blijft zich inzetten om de lokale productie landelijk te verbeteren en te vergroten. President Santokhi roept iedereen op om de eigen Surinaamse producten gezamenlijk te gebruiken en daarmee helpen aan het duurzaam verbeteren van de economie.